Afgelopen weekend werd de kerststal gebouwd, ingezegend en geopend. Ook deze kerstperiode valt er veel te bewonderen. Dit jaar hebben we gelukkig weer levende dieren in de kerststal. Er komt een ezel, er komen 2 schapen. Daarnaast inderdaad zijn het allemaal de beeldengroep natuurlijk. Niet levend inderdaad. En op die manier proberen we inderdaad de kerstgedachte toch weer bij de Vennerijsgemeenschap onder te brengen. Vorig jaar was er redelijk wat ophef over de levende dieren. Hoe hebben jullie dat voor dit jaar aangepakt? Nou, we zijn eigenlijk wel meteen vorig jaar begonnen met het ministerie in te lichten. En ook inderdaad de vraag te doen bij dierbescherming. Voor welke eisen dat principe gelden. Nou, dat heeft gebleken dat we een aantal kleine puntjes moeten aanpassen. De leefruimte van de ezel zou licht verhoogd moeten worden. Dat moet namelijk 8 vierkante meter zijn. Vorig jaar was dat 7,5 vierkante meter. Nou, we hebben dit keer extra ruimte gecreëerd. Dus op dat gebied voldoen we helemaal aan de regelgeving inderdaad. Een ezel blijft natuurlijk een kuddedier. Dus op dat gebied hebben we gekozen om de ezel een week of 3 geleden uit zijn leefomgeving te halen. Waardoor hij weer tot rust komt. En als het goed is moet het taak zijn effect hebben. Dus op dat gebied onvoldaan aan de voorwaarden. Alle voorwaarden komen in de stal te hangen. En op dat gebied inderdaad dierenbescherming ministerie hebben volgens hun regelgeving gezegd. Het is akkoord. Zijn levende dieren in de stal eigenlijk nog wel van deze tijd? Nee, klopt. En dat discussie speelt eigenlijk al tientallen jaren. In 2014 is er ook een beroep aangespannen bij de Hoge Raad. Waarin inderdaad de Hoge Raad ook een uitspraak heeft gedaan. En de Hoge Raad heeft gezegd, op het moment dat een college een vergunning afgeeft, is dat juridisch gewoon helemaal haalbaar. Dus op dat gebied inderdaad, je moet wel de voorzieningen in acht nemen. Maar als je daar voldoet inderdaad en het college geeft een vergunning af, dan is er helemaal geen probleem. En de Hoge Raad heeft ook gezegd van nee, klopt inderdaad. Levende dieren in kerststallen, maar ook bij meerdere, net als het Cruise Festival in Assen. Dat mag allemaal plaatsvinden. Dus allemaal dat is helemaal juridische test inderdaad. En ik begrijp inderdaad dat sommige mensen ook daar moeite mee hebben. Dat blijkt inderdaad, de hele maatschappij is toch ontzettend aan het veranderen. Maar op dat gebied voldoen we aan de regelgeving inderdaad. De dieren worden elke dag keurig verzorgd. We hebben 24/7 toezicht. Overdag hebben we hier een bewaker zitten, 's nachts hebben we camerabewaking. Je begrijpt ook dat je heel wat kritiek kunt krijgen. Op het moment dat er met bedreiging gepaard gaat, dan moet je zeggen van, waarvoor doen we het nog? Ik hoop dat iedereen en ook de Vennerijse mensen inderdaad de kerstgedachte omarmen. Samen met elkaar een geweldige kerstdagen gaan beleven. Met respect voor elkaar. Want dat verdienen we in de wat mindere tijd. Dat warme armpje om je heen. Dus ik hoop iedereen en ik wens alle Vennerijnaren een geweldig kerstfeest. En een heel goed 2025. De kerststal is tot en met Oudjaarsdag te bezoeken. En ook komende Koopzondag, waarbij het centrum met diverse activiteiten te beleven is.